Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe Airbox Live op de Boekenbeurs. We hebben hier vandaag twee cartoonisten te gast, Rosemarie De Vos en Laura Jansen. Zij gaan aan de hand van een ouderwets kinderspel twee nieuwe personages creëren. Ze gaan elkaar tijdens het tekenen vragen stellen. Alvast heel veel plezier. We vliegen erin, hè? Ja, we vliegen er geen knal in. Wat is je tofste kindertekening die je kan herinneren? Er staat denk ik ook een hoedje. Ja. Ik denk dat wij gaan beginnen met een hoedje. Klopt, ja. Van mijn tofste kindertekening? Ja. Ik weet dat toen ik 6 jaar oud was, dan had ik eens een keer een gorilla getekend op school. En mijn juf was daar ongelooflijk van onder de indruk. Dat is eigenlijk zo... Een van de oudste dingen dat ik mij nog herinner van toen, dat ik die gorilla had getekend en dat zij zag dat dat een gorilla was, hè, wat op 6 jaar oud een hele prestatie is blijkbaar. En dat zij daar super enthousiast over was. Ja, dat is een beetje wat ik herinner. Dat is jouw mooiste herinnering? Ja, omdat aan de hand daarvan hebben mijn ouders mij eigenlijk ook naar de tekenschool gestuurd, want die juf, het was derde kleuterklasje, die zei dan ook tegen mijn ouders van ja, en zij kan zo leuk tekenen. Zou de tekenschool niks zijn voor haar? En dan hebben mijn ouders dat ook gedaan. En mij naar de tekenschool gestuurd. Ja. En ik was daar heel gelukkig op de tekenschool. Ik vond dat zo'n fijne hobby. En dat heeft mij zeker voor een deel helpen ontwikkelen als cartooniste en als tekenaar. Mm-hmm. En bij jou? Ik was 2 jaar toen ik een tekening maakte. En die was een hele grote kribbel. En die heette De Wind. Ah. Dat is een tekening die mijn ouders bewaard hebben. Oh, en ja. Ze ligt nu klaar om in te kaderen. En dat is zo leuk om die terug te zien. Dat roept ook veel op. Ja. Ja, mijn ouders hebben ook zo 1 tekening van... Ook toen ik 5 jaar of zo was, denk ik. Die nog altijd in de keuken hangt, zelfs de dag van vandaag. En daar staat zo'n kip op getekend. En, oh. Ja, die hangt daar ook nog altijd. Dat is wel grappig. Babbelen en nadenken en tekenen. Ja, dat is echt een combinatie. Ik ben er ook van aan het verschieten dat je zo... Tijdens het tekenen het toch wel moeilijk is om te babbelen. Ik moet ook die 2 een klein beetje van me apart houden. Nu, ik heb ook altijd wel strips getekend toen ik klein was. Heel veel. Hoe zit het met u en hoed? Ik kan afronden. Ik mag nog niet kijken. Hè. Ik ga een klein beetje wegkijken. Nee, okay. Ik heb er nu al een flits van gezien en het zag wel zeg, heel gaat er mooi dan uit. Een wekkertje als we de volgende kaart mogen omdraaien? Of zeg je van, ik wil nog eventjes doordoen? Ik ben bijna klaar. Oké. Okay. Voilà. Zo. En natuurlijk omplooien. Ziezo, alsjeblieft. Dankjewel. Oké. Nu gaan we een gezicht tekenen. En de vraag bij dit kaartje is, hoe ontstaan jouw personages? Dus personages in je boekjes, in je cartoons, hoe zijn die bij jou ontstaan en ontwikkeld? Bij Nops heb ik daar 2 jaar echt heel hard aan geschaafd voordat dat die op papier kwam. Of dat die er echt stond. En dan in de loop der jaren is die ook verder geëvolueerd. Dus dat is een groeiproces en dat hangt heel erg samen met jezelf als individu. Die evolutie, dat loopt parallel, denk ik. Of ja, tenminste, ik ervaar dat wel zo. Een tekenstijl, dat kan ook heel veel veranderen op een paar jaar tijd. Ik verschiet daar zelf altijd ongelooflijk van. Nu, mijn personage dat ik gebruik voor Need New Laura, dat is ook echt gebaseerd op mezelf. Die indruk had ik, ja. Ja. Dus dat hangt ook een beetje samen... dat personage hangt echt samen met mijn eigen leven en waar ik op dat moment ook sta in mijn leven. Hè. Toen ik zo net begon, was ik eigenlijk nog single. En dan was mijn stripfiguurtje was ook een single meisje dat heel hard op zoek was naar zichzelf, naar hoe het leven in elkaar zat. En nu intussen heb ik al 3 jaar een relatie en doet mijn liefje dan ook mee in mijn strips. Dus ja, dat evolueert zo echt samen, die personage. Dat personage ontwikkelt zich zoals dat ik mezelf ontwikkel. En vind je dat makkelijk om dat liefje daarin mee op te nemen? Ja, dat is gelijk in het echte leven. Hè. Dat gebeurt natuurlijk. In het echte leven heb je ook niet
Het is niet meer gelijk vroeger dat je binnen de week het aanvraagt en dat dan allemaal zo goed zit. Dat bouwt op een relatie. En op die manier is denk ik het figuurtje ook een beetje opgebouwd binnen mijn strips en cartoons. De figuren die ik maak zijn... ik heb een deel waarbij ik echt naar kinderen toe werk. Uh-huh. En dat ik het heel leuk vind om hun daarmee... Ja. Om hun taal te spreken in de figuren die ik maak. Mm-hmm. Ja, bij jou is dat natuurlijk... Dat zijn zo echt figuurtjes die je van nul zelf moet verzinnen. Ook, ja. Ja. Dat zich... ja. En dat staat tegelijk ook het vers van je af. Dus dat is echt wel een oefening om het zo te krijgen. Hoe bedoel je dat, dat ver van je af? Omdat ik als tekenaar... Ik wil mezelf uitdagen en de dingen die ik echt heel moeilijk vind... wil ik kunnen beheersen. En, dat is wel knap dat je zo... Mijn ops heb dat ik... Dat je steeds beter wilt worden. Ja. Mijn ops heb ik het mezelf dan ook wel moeilijk gemaakt. Maar ondertussen heb ik die zo in mijn vingers en kan ik daar echt van genieten. En om die te maken en die tot leven te brengen en in allerlei avonturen onder te dompelen. En Nops is een konijntje, hè? Nops is een konijn, ja. En waarom heb je dan eigenlijk voor een konijntje gekozen? Want dat had eigenlijk ook een eekhoorn kunnen zijn of een egeltje. Waarom zie je een konijntje gekozen? Ja. Ik mag dat eigenlijk niet zeggen, maar ik heb op zich niet zo heel erg veel met konijnen. Maar ik vind het wel ontzettend leuk om te tekenen. Uh-huh. Maar ik snap dat ik heb juist ook een kattenboek getekend en ik ben eigenlijk helemaal geen kattenpersoon. Is dat? Dus ik versta dat wel, ja. Verstaan waar je komt. Maar sorry, vertel het verder. Hoe is Nops ontstaan? Ja, en destijds was er iemand die mijn vriend, mijn toenmalige vriend, en die was gek op konijnen. Dus ik dacht, oké, ik ga iets met konijnen doen. Vandaar is het ontstaan. Het gaat een speciaal figuurtje worden, denk ik. Dat denk ik ook. Ik zit ook al een heel stuk op het tweede vakje, dus sorry daarvoor. En gaan eigenlijk al jouw boeken over Nops? Nee. Ik heb ook iets met een vogelverschrikker. Pieter. Pieter en de vogels. Oh. En Pieter heeft de wens om te kunnen vliegen. We zullen switchen, hè? Ja. Ja. Alsjeblieft. Dankjewel. Een kledingstuk. Of een badpak. In hoeverre zijn je tekeningen verhalen autobiografisch? Ja, oei, heb ik dat allemaal al gezegd juist. Zullen we doorspoelen? Ja, in mijn geval... zijn ze natuurlijk zeer autobiografisch. Het hangt allemaal samen met elkaar. Nu, het is wel zo dat niet nu, Laura, stripfiguurtje, dat misschien eerder een karikatuur is van mezelf. Ik ga niet letterlijk alles dat mij ooit overkomt erin zetten. Dus ja. Bij jou is dat natuurlijk helemaal anders. Dat hoofdstuk moet nog beginnen. Ja, ik heb als tekenaar... Ja, voor mij gaat het nu pas beginnen. Ik heb echt alles afgetast van wat het niet moet zijn of zo. Ja, om dan uit te komen bij van wat het wel is. Achter de coulissen, want mijn Nops, dat is iets dat staat voor mij. Ja. Ik vind mezelf absoluut nog altijd geen supergoeie tekenaar of zo. Dat ga je ze niet ook zien. Hè, maar ik ben wel... Ik ben wel blij met wat ik doe. Ik ben vooral blij met de manier waarop ik mensen met mijn stripverhaaltjes en cartoons een hart onder de riem kan steken. Ja, en op die... Ja. Dat is leuk, hè? Als je zo via mail berichten... Voilà. Als je vertellen van hoe dat hun geraakt heeft. Inderdaad. Er juist is er nog een meisje komen vertellen tegen mij dat haar lief was heel ernstig ziek geweest, lag in het ziekenhuis en zo. En dat ze toen s'avonds door mijn Instagram scrollden en mopjes aan elkaar voorlazen. En op die manier dan toch hebben kunnen lachen in een zware periode. En dat vond ik wel heel mooi, dat ze mij ook eens komen vertellen. Ja, dat was echt chic. Of de foto's van de Nopsen die ze getekend hebben en heel trots tonen. En kijk eens wat ik kan. Ja, ja, ja. Dat is zo mooi. Dat zijn dan kindjes van 4, 5 jaar. Er zijn er van 7 die daar echt... Ja. Dat wordt al bijna concurrentie als ik dat eindresultaat zie. Ik denk dat ook wel een beetje een gek figuurtje is. Maar dat zijn meestal de leukste. Ja, dat is ook weer juist. Alsjeblieft. Zo. En nu gaan wij of een rokje of een broekje tekenen, denk ik. Ja, ja. Maar dan gaat hij toch wel maar hele korte beentjes.
Ja, dat is maar wat je ermee doet. En wat wil je vertellen met je verhaaltjes? Ik wil mensen in de eerste plaats echt doen lachen. Ik wil, als ze zich herkennen in mijn verhaaltjes, dat ze hun beste vriendin of vriend daarin taggen. En dat ook een beetje een hart onder de riem is, hè? Want ik post heel veel op Instagram en op Instagram is alles zo super perfect. Terwijl in het echt zijn we allemaal, denk ik, niet zo perfect. Ik wil ze graag meenemen weg van de realiteit. Ik wil ze meenemen in mijn verhaal en ze... voor sommigen is dat een deur die opengetrokken wordt, waarin dat ze meegenomen worden in een andere dimensie. Mm-hmm. Ik denk verwondering staat echt... En kinderboek is dat ook belangrijk, hè? Dat je kinderen echt op ontdekking kunt sturen binnen het boek. Eigenlijk is dat dan wel heel belangrijk in je leven in het algemeen, om verwondering te zoeken. Ja, ja. Klopt. Dat is mooi. Ja. Een broek. Er zijn er zoveel. Oh. Ja, de mijne is al bekend klaar. Oh, is het echt? Mag ja, je maar ik beter, heb hè? Een heel eenvoudig broekje gekozen, dus dat ligt aan mij. Mijn stripverhaaltjes zijn dan wel gebaseerd op mijn eigen normale leventje. Dus het is niet van wonderlijke reizen en heel veel fantasie. Maar wat ik wel zo doe, is een beetje overdrijven of zo. Hè. Dat er zo een klein beetje overdrijving mag uitvergroten, inderdaad. Waar ik wel rekening mee probeer te houden, is dat ik nooit iemand anders zou kwetsen met een cartoon of zo. Hè. Stel, je maakt iets mee met je lief, met je beste vriendin. Mm-hmm. En ik denk van, amai, dat zou nu echt een superleuke cartoon kunnen zijn. Veel mensen gaan dat tof vinden. Maar als ik weet dat die vriendin dat eigenlijk niet zou willen dat ik dat deel, dan zou ik dat ook nooit doen. Niet doen. Ja. Tenen. Alsjeblieft. Dank je. Ah, kijk, we hebben alle twee gekozen voor veel pootjes. Dat is goed. Dat is leuk. Welke thema's zou je graag nog eens aankaarten? Dat is natuurlijk in mijn geval wel een spannende vraag, omdat ik weet het niet. Ja, ik vind dat ook mijn stripjes evolueren mee met mijn leven en ik weet niet waar dat ik over 10 jaar sta. Misschien ben ik over 10 jaar mama. En gaat dat... Maar dat gaat mee door. Ik ben een moeder en... maar ik wil zeggen, misschien ben ik over 10 jaar mama en gaan mijn stripjes daarover gaan. Hè? Mm-hmm. Over het moeder zijn, over de uitdagingen van het moeder zijn. Hoogstwaarschijnlijk. Maar dat kan ik nu nog niet weten. Ik schrijf daar graag over. Ik schrijf daar graag over. Ik heb een jongen en een meisje en die hun manier waarop dat die observeren, hoe dat die de wereld zien, dat is ongelooflijk. Dat is echt om van te smullen. Dat is heel prettig om ik schrijf ook graag. Ja. Dat is iets. Ja? Zijn de kinderen dan ook een inspiratiebron voor u wanneer je... Ja, dat zitten wel dingen. Dat kan, ja. Of dat ontstaat terwijl ik aan het stofzuigen ben. Of als ik bij de bakker sta en wisselgeld terugkrijg, dat er zo ineens... Zalig. ...iets binnenvalt. En zijn ze nog jong genoeg om mee te lezen in je boekjes? Ja. 5 en 8. Ah, zalig. Dat is de ideale leeftijd. Dat is recht in mijn kraam, ja. Ja. Keigoed. Liggen er bij jou boeken, is daar zo soms echt een onderliggend thema in dat misschien moeilijk zou uit te leggen zijn aan kindjes die het in woorden zou moeten zeggen, maar wel in een verhaal? Ja. Dat was mijn debuutboek. Lies en Kleine Kater vertelt over de dood, over rouwen, over een nieuwe vriendschap opstarten of een andere vriendschap opstarten nadat uw beste vriend overleden is. Ah ja, amai. Dat is inderdaad voor een kinderboekje is dat wel... En dat dan op niveau van peuters en kleuters. Mm-hmm. Dat was het debuut. En dan, ik heb nog een prentenboek voor oudere kleuters. En voor het debuutboek heb ik ook zelf mijn verhaal geschreven. Ja. En de illustraties. En dat is dan meteen verschenen in Frankrijk, Denemarken en Korea. Okay. En ik vind het heel belangrijk om zwaardere thema's of zware thema's in een boek te vermengen. Omdat je dan een brug kan slaan tussen het kind en de volwassenen. Ja. En vaak eigenlijk meer voor de volwassenen, omdat kinderen daar heel vlot in
in meegaan. Sommige ouders zullen soms onderschatten wat hun kind eigenlijk allemaal aan kan op vlak van verhaal en zo. Ik denk, mochten ze zich wat meer stil maken en echt kijken naar hun kind en luisteren, dat ze wel nog meer zouden kunnen ontdekken. Ja. Mijn voetjes zijn ongeveer klaar. En nu moeten we er eigenlijk nog een naam voor verzinnen. Ik heb nog één kaartje. Oh, een naam. Ik denk dat jij de pootjes mocht. En geen pootjes, nu een naam gewoon. Een naam. Ah, ik heb mijn schoentjes op de vorige gezet. Ah, nee, de mijne heeft geen voeten. Ah, ja. Oké, geen probleem. Ik dacht, ja, maakt niet uit. Geen probleem. Een naam. Een naam? Oh, daar ben ik. Ik ga een naam nemen voor iemand dat ik vandaag gesigneerd heb en ik vond dat een hele mooie leuke naam. Het was een troetelnaam. En in verband met zullen jouw verhalen meegroeien met jouw leven, soms zou ik stiekem heel graag eens in een glazen bol willen kijken om te zien waar het naartoe gaat. Maar ik kan heel erg genieten van wat er uit mijn vingers komt en wat er ontstaat op papier. Dat is inderdaad, als illustrator is dat wel ligt de wereld in je handen een beetje als tekenaar. Ik ben nu wel heel benieuwd, want ik ben eigenlijk een illustrator. Dat werkt toch nog net iets anders dan een cartoonist. Ja, ik ben ervan overtuigd. Ben jij er klaar voor? Veel mooier zo'n tekenen dat mij misschien heel gek zal zijn. Ik weet, we hebben gewoon het omhoog gehaald. Ja? Dat hebben we gemaakt. Ja. Ja. Oh, dat is superleuk. Zo gek. Oh, maar het is zo. Ah, super. Dat is heel leuk om die stijlen te zien. Het zijn hele dikke figuurtjes geworden. Mag ik vragen wat de naam is van die twee personages? Lore Flore. Mipselen, mapselen, mopselen. Ja. Oké, heel erg bedankt voor jullie creativiteit. En ook jullie bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.